Dan even naar het feit dus dat wij al die trainers maar... Gaat het niet wat te snel met die Nederlandse clubs? Die al die trainers er maar uitmikken enzovoort. En het gaat dit jaar wel heel raar, hè? Ja. Kijk, er is geen club meer te noemen bijna waar het niet gebeurt. Nee, maar wij zitten gisteren nog schande te spreken over het feit dat Milaan de laatste 5 jaar 7 trainers gehad heeft. Ja. Maar als je hier in Nederland 3 keer verliest, dan begint de plaatselijke suffertje begint een actie. En er komt een manifest van die supporters en weg ben je, hè? Ja, nee, maar eens kijk, dit jaar, als je ziet wie er allemaal weggaan enzovoort. Het is echt een enorm overzicht. En het heeft er niet echt geholpen hè, bij de meeste clubs. Kijk, Cocu blijft dan zitten. En Van Bronckhorst, Van de Bron, Van Schip, Groenendijk en Molenaar ook. Maar bij AZ, dus kijk wat er allemaal vertrokken is. Dat zijn er best veel. En niet weggaan ook. Want heb je het idee dat Streppel blijft zitten, Johan? Wat denk je daarbij bij Heerenveen? Ik denk het niet. Nee, hè, dat lijkt er ook niet echt op. Nee. Die jongen van Excelsior, die zou wel eens naar Heerenveen kunnen gaan, denk ik. Die past daar wel. En Vreve, gaat hij nou verlengd worden? Wat denk jij, Jan? Want zijn contract ook op aan het einde van het seizoen. Ik denk het wel. Op basis waarvan dan, Jan? Omdat hij al geschorst is. Omdat hij ze sluiten een nieuw contract met hem af, dat hij alleen betaalt als hij op de bank zit. Als je alles leest, van wat daar, dan zijn ze er niet vies van Stijntje. Wat die mensen zeggen, ja, wij zeggen lopen dan te zeiken, maar Stijntje zit zo in elkaar, hoe die reageert. En dat weet je zelf ook, zo reageerde hij als voetballer ook. Dat is af en toe leuk, maar het is bij hem structureel, hè? Ja, maar zo is hij, Johan. Ja, maar ik kan me voorstellen, als je die de hele week om je heen hebt, dat je als club helemaal gek van hem wordt. Dat is, maar ja, in Breda blijkbaar niet. Nee. Maar als je die mensen op die bank ziet, die hebben allemaal zo'n blik, oh jee, daar komt hij weer. Maar je kan hem niet veranderen. Onmogelijk om hem te veranderen. Maar is het wel een goede trainer dan? Nou, dat weet ik niet. Ik ken hem alleen nog spelen. Ja. Hij schijnt als trainer heel rustig te zijn. Ja. Ja, je kan hem ook alleen betalen door alleen als je op de bank zit zijn geld te geven. En dan de andere keren dus natuurlijk gewoon niet. Dan. Ja, tuurlijk. Dat scheelt een enorm stuk. Maar als je het allemaal voorbij ziet komen, is dat best veel voor op dit moment. Het wordt een beetje zoals in de gekke Zuid-Europese landen, waar ze dus 3 trainers per jaar verslijten. Dan moeten we hier niet naartoe natuurlijk. Kijk, ik vind het toch altijd goed als een club degradeert en een trainer functioneert goed, kun je gewoon zijn contract verlengen. Maar het gebeurt zelden. Er moet altijd weer een frisse wind waaien, weet je wel. Dat is de meeste van